wachtje, meneer. Meneer, één wachtje. Wil je even wachten? Ja. Ja. Ja, even wachten. Wij krijgen contact met het bestuur. En die heeft ze nu gezegd, wij mochten jou net meer gaan letten. Want jou heiligt het net, want het is namelijk zo. Het is nog 10 minuten voor 11 en je moet er nog 30 kilometer. Ik vind het leuk. Je mag je wel terug. Je mag je wat erop fietsen, maar tolenvoeren is de tolenvoeren. Als jou dierentol binnenkomen krijg je geen medaille meer. Nee. Nog niet een pech. Ik heb een bolle uitfiets. Daar heb je ook gelijk aan. Dat is een medaille. Ik fiets rooien. Oké. Dan ben ik een medaille. Oké. Ik vind het jammer Ja. dat ik een medaille krijg. Nou het beste. The winner of the sport category is The Last Biker from Ondrup, Friesland. To collect the trophy and the €2,000, please welcome Janko Christ.